nós tá bem começar. Ik denk dat de tijd is aangebroken dat wij zullen beginnen. Me tá contente para mirar sina tanto cara bonita que tem. Ik ben blij om zoveel mooie gezichten te zien. Awe te hoop ende. Vandaag zijn er veel mensen. Amen. Amen. Sim, nós tá pedindo para portar referência. Wij vragen u om eerbiedig te zijn. Para sombra nós tá bem reza. Exclama no trono de Deus para sua presença hoje noite. Want wij gaan bidden en smeken aan de troon vanavond. Amen. Nós tá Amen. bem reza. We zullen opstaan om te bidden. Wij gaan bidden. Tata Santo, Tata de amor. Lieve Vader en Heilige Vader. Nós estamos sumamente contentes com Awe dia mais nos porta de Mocas. Wij zijn heel blij dat we nogmaals in uw bedehuis kunnen zijn. Tata Santo, primeiramente, perdonar-nos pecados. Vader, ten eerste vergeven ons al onze zonden. E laga para nós por agradável de presença. En dat wij aangenaam uw aangezicht mogen zijn. Tata Awe dat nos de 4 dias de campanha. Vader, vandaag is de 4e dag van onze lezing. E nós te chamamos danke por 3 dias atrás de lomba. En wij danken u voor de 3 dagen die voorbij zijn gegaan. Cuba papia conosco, Senhor. Dat u met ons heeft gesproken. E conosco ovo abrir. En dat we onze ogen geopend zijn. Para nós mirar nosso estado. Dat we onze staat kunnen zien. E onde nós está parar profeticamente. En hoe wij profetisch ervoor staan. Tata Santo bendiciona cada román in el lugar aqui. Vader, zegenen ieder broeder of zuster die hier aanwezig is. Bendiciona e proteja snanco tá viniendo. Zegen allen die en bescherm allen die onderweg zijn hier naartoe. Pa asina nós tur junto po bij sinta ne pienan de Jesus. Zodat wij gezamenlijk aan de voeten van Jezus kunnen zitten. Pa nós posinha de nós mio maestro. Dat wij van onze beste leraar kunnen leren. Tata Santo nós tá pedi pa Espírito Santo. Heilige Vader, wij vragen u voor de Heilige Geest. Bo abisa pedi pa Espírito Santo e abolo doen Espírito Santo na nós. U heeft gezegd, vraag voor de Heilige Geest en u zult de Heilige Geest op ons neerstorten. Pensei, Tata Santo, la que abre nossa mente. Vader, dat hij ons verstand mag verlichten. Para nós por compreender tudo que nós trabalhamos awe. Zodat wij alles kunnen begrijpen die wij krijgen. Bendiciona e predicador também de awe. Zegen de predikant van vandaag. Para tudo que trabalha papia tá de cielo. Zodat alles wat hij spreekt uit de hemel komt. Tata Santo, danke por presença. Vader, wij danken u voor uw aanwezigheid. E laga para nós por ter serviço super bendiciona. En laat dat wij een gezegende dienst mogen hebben. Da nos petição de amor de nombre amoroso de Cristo Jesus. Amen, amen. En dat vragen wij met in gebed, met onze volle hart en met liefde in Jezus' naam alleen. Amen. Dank u, Senhor. Dank u wel, Heer. Amen. Amen. U kunt blijven staan, want wij gaan zingen. Sim. Agora é momento que nós também canta. Wij zullen zingen. Wij vragen u om op te staan. Sim. Nós também começar com a cantica 604. Wij zullen starten met het lied 604. Bom amigo me arranha. Een goede vriend heb ik gekregen. Que me arriba mundo que nós podemos romang bom amigo. Wij kunnen broeders hebben en goede vrienden. Pero nos melhor amigo é Cristo Jesus. Maar onze beste vriend is Jezus Christus. Amen e amen. Amen. 604. Lied 604. Um 86. Ai, sorry. 186. Bom amigo nos tu arranha. Bom amigo Maia,
sempre e para sempre. Um bom amigo, Maia, amore para salvarme, no solamente para viva, ya una sumes también. Ora mi turcos DJ, tu me sadunami, libera força e coração, a DJ para sempre. Bom amigo, Maia, por poder elanha, guarda-me de tua maldade, para mim por llegar cielo. Já leu e glória da lombra, para mim por ti mais força, power, power e trabalho, e sossega para sempre. Bom amigo, manhã, suave e calmo, conselheiro bom sabe, defensor fuerte está. Cutastima-me, opimes, que poder mi alma tem, vida morto, terá fierno no, dice, mi tapa sempre. Amen e amen. Die King nos tapa sempre, Romana. Van wie zijn wij voor altijd? Die Christus Jesus, bisa pretende. Die Van Jezus Christus. Amen. Nos Amen. vida da die Christus Jesus. Ons leven is van Christus. Amen. Jezus. Amen. Ahora nos vamos para el himnario 5:22. Tour mi esperanza en Jesús. Nu gaan wij verder met lied 522. Al mijn hoop is in Jezus Christus. Tour mi esperanza en Jesús y de su sangre derrama. Esta mi gloria sin igual, obispo digno salvación. Oh Cristo Rey y Salvador, príncipe de paz y perdón, príncipe de paz y perdón. Ora el mundo virascul, sol de su gracia, mi luz, en tu corriente transforma mi angatabo segura. Oh Cristo es mi Salvador, príncipe de paz y perdón, príncipe de paz y perdón. Su luz divino también los tena e porta nos. Ora e mundo disparse et habitata Salvador. Oh Cristo Rey y Salvador, príncipe de paz y perdón, príncipe de paz y perdón. Ora sonido de trompeta, zona de Eshelunam, de su justicia eterna, delante del trono nos porta. Oh Cristo Rey y Salvador, príncipe de paz y perdón, príncipe de paz
Ahora aquí nos van pasar para nos cantica tema Nu gaan we over tot ons themalied, 604. lied 604. Dus dan sta je ora. Wij weten het uur niet. Nos e ora cu Cristo tabini, ao que señala, tabisa e ta cerca, lo he de cumplir su promesa precioso. Ora sí, nos ha. Etabim, sea clara y vigila. Etabim, aleluya, aleluya. Etabim de nubia, con gloria disfrutada. Ora sí, nos ha. Pensar, cuta busca salvación y revelación del Señor su palabra. Cada profecía te muestra de visión. Ahora sí nos ha. Etabim, sea clara y vigila. Etabim, aleluya, aleluya. Etabim de nubia, con gloria disfrutada. Ora sí, nos ha. Nos lo akire, sakulampina encende, traja y espera, de ora Cristo vini, canta y goza, será recompensa. Ora sí, nos ha. Etabim, sea clara y vigila. Etabim, aleluya, aleluya. Etabim de nubia, con gloria disfrutada. Ora sí, nos ha. Amen, Amen. amen. Dank je, Romanang, Dankjewel, paangkanta. broeders en zusters, Junto om conosco. met ons samen te zingen. Vos han por tomar U asiento. kunt plaatsnemen. Y en el momento nang aquí nos está recibiendo Roman con amor caluroso. Nu- Para así por presentar el cápsulo de salud. Violenda te va a Wij gaan presentar over esa tot aquí. onze geliefde Kun je zuster ons benaderen, Violenda, man? die het kapsel van gezondheid zal brengen. Zo, goedenavond iedereen. Boa noite, Turende. Zijn we blij om vanavond hier aanwezig te zijn? Nós está contente de estar aqui na noite. Ik weet dat het misschien een drukke week is geweest, Me saco tata simão druk. maar we zijn de Heer dankbaar dat we hier kunnen zijn vandaag. Pero nós está agradecido a Deus que nos porta aqui awe. Voordat ik ga beginnen, Por me começar, wil ik eerst een woord van gebed uitspreken. lo me queresa.
Laten we eerbiedig zijn. Laga nos estar referente. Onze almachtige Vader in de hemelen zijt. Nós, Deus Todo-Poderoso que está sentado em cielo. Uw naam wordt geheiligd voor nu en alle eeuwigheid. Bom nome seja santificado para agora e para toda a eternidade. Heer, ik wil u vragen om mij volledig weg te halen. O Senhor me pediu para quitar-me completamente. Vergeef me al mijn zonden, Heer. Perdonar-me todas minhas pecadas, Senhor. En alle zonden, Heere God, Vader, voor alle mensen hier aanwezig. E tur pecado e turende que está aqui na noite. Reinig ons met het kostbare bloed van Jezus. Lava-nos com o sangue precioso de Cristo Jesus. En laat het zijn dat alles wat ik spreek rechtstreeks vanuit de troon komt. E laga tudo o que comita papia pode vir diretamente voor de trono celestial. En dat iedereen hier hetgene wat u gaat vertellen, Vader, dat zij het kunnen begrijpen. Com cada coisa que me traz a noite tata que turende por compreendê-lo. Dit bid ik en vraag ik in de naam van Jezus Christus. Essa aqui me dá essa e pedir em nome de Cristo Jesus. Amen. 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 Oké, laten we beginnen. Laga nós começar. Vandaag gaan we het hebben over depressie. We nós twee papia de depressão. Maar weten jullie nog met welke gezondheidswet we zijn begonnen? Welke 8 doktoren? Quem sabe qual de 8 doctores na nossa começar com ele? Amen. Inderdaad, rust. Ja, sossego. En wie weet de volgende? E é Van afgelopen seguinte, zondag. é dia domingo. Nutrition, inderdaad, voeding. Nutrição. We hebben het inderdaad over rust, voeding gehad. En wat Nós was het van gisteren? Nós temos sossego, alimentação e que nós temos ayer, que tópico é tá? Open lucht. Ja, aero fresco. Amen. Hebben we er veel Amen. van geleerd? Nossa Senhora Hopi. Amen. Amen. Vandaag gaan we dus hebben over godsvertrouwen. We nós também papi over die confiança in Deus. En toen ik dus deze opdracht kreeg om hier een onderwerp over te gaan maken, E ora Maia é opdracht para trazer tema. bedacht ik me dat eigenlijk alles wat met godsvertrouwen te maken heeft, dat de gehele 8 dokters zijn. Ora Maria realizar cultura 8 doctor não tá confiança in Deus. Amen. Dus we gaan nu beginnen en laten we God ons elke moment ons meer begrip geven. Nós também começar e nós laga Deus dona nós mais conhecimento segundo nós também. Op deze plaatje die ik hier heb gekozen, É plástico maquis aqui. dan zie je dus een kind in een kar. Bota mira jude en garoshi. En waarschijnlijk is het de vader die het kindje vasthoudt. E caso seguro é tata kuta guia e garoshi. Kan je je voorstellen dus dat je daarin zit en dan dat je niet hoeft te kijken, maar dat je overal wordt gedragen waar je moet zijn? Vou pôr imaginar, bota sentada em garoshi e botam que o agni para riba ni para bom e bota o ar ba onda como que? Je ziet dus daar een kar met 1 wiel. Bota mira garoshi de wiel. Dus dat betekent dat het wankel is, het kan bewegen. Bot oreta tambalia. Maar het kindje heeft vertrouwen in zijn vader. Pero é mucha tem confiança em sua tata. Dat overal waar ze gaat, dat ze niet om zal vallen. Ku onda kunambai en lono kai. Ik vraag jullie iets. Hoe vaak heb je het gezien bij een kind die bovenop de trap staat en het zegt mama en ze springen al? E quando via bom mira mucho arriba de trapi ento eta bisa mama anto eta bula pe trapi. Zodat je hen kan vangen, maar ze vertrouwen er al op dat ze gevangen worden. E eta bula esperando que bota fango e passou ja essa que bota fango acaba. Ja, tenminste dat heb ik met mijn kleine kinderen gehad. Essa ima ja comi yunang chiquito. We gaan nu naar de volgende. Wat is vertrouwen? Kiko ta confiança. Wie van jullie weet wat vertrouwen is? Quem de bolsa sa kiko ta confiança. Vertrouwen, zijn jullie daarmee bekend? Bosanta consigo confiança. Nou, dat is wat we heel vaak horen. We gaan nu kijken wat het woordenboek daarover zegt. Nós tendo op dia de dia, nós também aqui que word book da bisa de dia. Het woordenboek zegt vertrouwen is het hebben van een vaste overtuiging. E word book da bisa confiança ta convicção seguro. Dat een gewenste omstandigheid waarvan de beheersing buiten je eigen macht ligt. Dus dat er iets gebeurt buiten jouw macht. Algo da so de fuera de alcance. Waar je dus niks aan kan doen. Como não posso nada contra je. Dus op vertrouwen moet een beroep worden gedaan als over de omstandigheid geen zekerheid is. Dus riba confiança, bom mister depender riba coisa que não pode confiar riba je. Ja, want als jij alles kan regelen, Passo se abo por regla trucos. heb je geen vertrouwen nodig, want je weet zeker dat het gaat gebeuren. Bom não tem mister de confiança, pessoa seguro que tá bem so de. Bijvoorbeeld, Por exemplo,
Je moet een trein nemen. Bomese kwe trein. Dan moet je ervan uitgaan dat hij op tijd gaat komen. E bomese ta seguro que ta sali na tempo. Zodat je ook op tijd aankomt. Pasina bo llega na tempo. Vaak vertrouwen wij eigenlijk op de berichten bij de treinstation dat het tijdstip, dat de trein op tijd zal vertrekken. Hopi bia nos ta confia riba e bericht kuting riba e plaatje die e trein na e perron kuta bisa quanto e trein ta sali e bota confia que e trein ta sali e ora e. Juist. En dan gaan we nu dus naar geloven. Ik heb het even opgezocht. Nos ta bij waki ta fe. Ja, dus in het woordenboek komt het neer op aanhangen, aannemen. Fe ta tuma. Dus als juist beschouwen. Considerar como seguro. Je gaat ervan uit. Bota sali di je. Vertrouwen komt er ook in voor. Confiança também ta binden je. En wat zegt de Bijbel ons over geloof? E que Bijbel ta bisa nos di fe. Als we dus kijken naar Hebreeën 11 vers 1. Ora nos mira Hebreu 11. Versículo 1. Yes. Het geloof is de zekerheid dat de dingen die we verwachten ook werkelijkheid zullen worden. E ta bisabu fe ta e costan ku bota spera lo bira seguro. Amen. En het is dus het bewijs van de dingen die we nog niet zien. E eta convicção de e costan ku nos no amira ainda. De reden waarom ik dit erbij heb gezocht, want het komt overeen met de beschrijving van vertrouwen. De como bin que saki pa sobra eta bin de acordo com confiança. En we weten ook dat al hetgeen wat in de wereld wordt gebruikt rechtstreeks uit de Bijbel komt. E no saco turcos com ta guardo usar de mundo ta bin diretamente for de Bijbel. Voordat ze het daarna gaan aanpassen. Prometo nang passe aan. Ja. Waarom is vertrouwen belangrijk? De com confiança ta importante. Volgens mij mis ik een stuk, maar wat is stress? Que coisa stress? Om even uit te leggen wat stress is. Stress is het zorgen maken over iets waar je niks aan kan doen. Je kan niks aan veranderen. Stress ta preocupar pa algo que não pode cambiar. Dus hier wordt het beschreven als een specifieke reactie van het lichaam op een veranderde situatie. Eta specifieke reactie die Van het lichaam. Waarbij een natuurlijk overlevingsmechanisme in werking treedt. Como mecanismo natural ta binding actie. Dus je ziet het, je hartslag gaat omhoog. Bo coração ta bate mais duro. Je spieren spannen zich aan. Bo spiernan ta spanna mes. En je ademhaling versnelt zich. E bo roceia ta bira mais lie. En de adrenaline in je bloed die stijgt en je bent dus klaar om te reageren. E adrenalina de bo corpo ta subi e bo ta clapa reaccionar. Dus als we dan zien, heeft het lichaam dus een natuurlijke stressmechanisme om te overleven. Pensei nos corpo tem stress mecânico que ta ajuda nos sobreviver. Juist, dus laten we zeggen er is gevaar, je moet nu reageren. Laga nos pone tem Peligro. peligro, vamos reaccionar mesora. Dan is je lichaam gaat automatisch reageren. Het hoeft niet na te denken van, oh, waar moeten we naartoe? Alle processen gaan automatisch. Bo corpo ta reaccionar mesora, bo não tem ponto uma meeting ku bai, passo bo corpo ta reaccionar mesora. Ik ga zo meteen uitleggen hoe het komt dat je hartslag omhoog gaat. E me também explica de como coração ta bate mais lie. Dus de verschijnselen die bij stress horen. E costan ku ta aparecer junto com stress. Dus stress kan leiden tot psychische klachten. Stress ta ibabu na Psychico? Problemen aan psychico. problemen aan psiquico, Zoals slaapproblemen, problemen aan padrumi, moeheid, cansancio, somberheid, psychose. ja, depressie, Dus- psychose. Yes. Ook kan je last krijgen van lichamelijke klachten, Também bepoia queijo aan físico, zoals hartkloppingen, een gejaagd gevoel, batimento de coração, bota sentir borranchar, een hoge bloeddruk en veel zweten. antobo pressão ta subi e bota soda hopi. Dus dit zijn signalen dat de stress te veel wordt of te lang duurt. Essa que ta indicação que o stress ta dura demais of eta hopi. Dus het is belangrijk om goed naar de signalen te luisteren en niet door te blijven gaan. Te pensei é importante para você escutar né sinala aqui e não siga. Want dan wordt het alleen maar erger. Senão te vira mais pior. Die was laat. Vertrouwen in God. Confiança em Deus. Geloof is een machtige overwinnaar dan de dood.
feita Más poderoso. overwinning mais poderoso que a fé. Dus geloof is een machtiger overwinnaar dan de dood. Ang fé tá vitória mais Poderoso, digo. poderoso que o morto. Amen. Dus als de zieken ertoe kunnen worden gebracht hun ogen in geloof op de machtige genezer te richten, Se ele não está malu, por ordem riba para pôr não o riba é que tá poderoso. zullen we prachtige resultaten zien. Nós vamos mirar resultado não mais famoso. Het zal leven brengen aan het lichaam en aan de ziel. Lo é recebida na e corpo e a mente. Dus dit staat in de Ministry of Healing, pagina 62. Essa aqui tá de Ministry of Healing, página 62. En er is een reden waarom God dit zegt. E tem razão para que Deus está bisa essa aqui. Want een gebrek aan geloof leidt tot twijfel, angst, ongerustheid. Para sobre falta de fé, tá treze dúvida, ansiedade e mais. Ongerustheid. E bota ongerust. Depressie, schaamte Depressie. en stress. Bota tem vergüenza e stress. Ja, dus al deze gevoelens leiden ook automatisch naar het afbraak van het lichaamssysteem. E tudo essa aqui não tá worden afgeleid voor die corpo físico. Dus laten we zeggen dus dat het immuunsysteem wordt afgebroken. E o immuunsysteem tá worden quebrado. En dat hebben we dus ook gehoord over de andere dokters, over bij de voeding. Als je niet de juiste voeding eet, wordt jouw immuunsysteem verbroken. Essa aqui também não sai nem outro doctor não se não tá come bom, também botin falta de ecosang aqui. Dus het is, E botin onmo- stress. ja. Het is dus onmogelijk voor een goede gezondheid om voorspoed te hebben in een lichaam dat zich in een depressieve, ongelukkige toestand bevindt. Tá difícil para um corpo que dá. Tá difícil para corpo que dá Salut. saúde. Que vai seguir? Om voorspoed te hebben in een lichaam Para botin prosperidade em corpo, als je je depressief voelt. se botar sentir bom mês depressivo. Dus dan zien we dus in Spreuken 17, vers 22. Nós também mira provérbio 7:22. Een vrolijk hart doet goed als een medicijn. Coração contento também bom remédio. Maar een gebroken geest droogt de beenderen. Pero coração quebrado tá seca, boeso não. Dus daarmee zien we al de connectie in verdriet, dus je emoties, wat het met je lichaam kan doen. E sei nós também mira que verdade assim e emoção cubo corpo. En wat voor goede God hebben wij, E que Deus bom nos tem, dat hij al deze dingen al eeuwen geleden, tenminste jaren geleden aan ons heeft uitgelegd. quando ela explica nos tudo coisa que siglo não passar, ano não passar. Dus kenmerken van een depressie. E com nos por reconhecer depressão. Dus dit is een ervan, somberheid. Kennen jullie nog meer symptomen, kenmerken? Que tá sombra no papiamento? Down. Ok. Kennen jullie nog meer kenmerken? Você ansa mais coisa que bisa botin depressão? Wat zei je? Je wil alleen zijn, inderdaad. Porque tá boso? Hoor ik nog meer dingen? Angst. Ja, botin medo. Klopt. Nerveus. Nerveus. Nervioso, una bisa banda na bono por dormir. Je kan niet slapen, slapeloosheid, inderdaad. Moedswisseling, inderdaad, zeker. Ja, bota cambia de Ja. de humor. Dus je ziet dus hier, je vindt dingen minder interessant of het lukt je niet. Botar é coisa menos interessante of não te logravo. Of je kan dus nergens een plezier in vinden. E botar é prazer de nada. Ja. De eetpatroon verandert. Bo patrão de comer tá cambia. Of je gaat heel veel eten of je gaat juist heel weinig eten. Of de comer de mais of de comer de menos. Zoals ik het al hoorde net, je slaappatroon verandert. Bo patrão de dormir tá cambia. Je voelt je elke dag moe en je hebt weinig energie. Bota sentir todo dia cansar e não tem energia. Je voelt je hopeloos, waardeloos of heel erg schuldig. Bota sentir sem esperança e bota bal nada. Amen, inderdaad. Je hebt inderdaad ook de neiging om zelfmoord te plegen. En também botin
el deseo de cometer suicidio. Juist. Het is moeilijk om je te concentreren, Tá hopi difícil para bo concentrar, moeilijk om beslissingen te nemen. difícil para bo tomar decisões, Dus je bent heel onrustig. Of Wat anderen hoop- zien dat je onrustig bent. bota hopi onrustig, Of juist heel traag in je beweging. of het hopi traag dembo movimento não, Emotieloos. bota sem emoção. Dus er kunnen heel veel dingen om je heen gebeuren, maar je wordt er maar niet blij van. E hopi que as pessoas se der rond e bo não tá bira contento. En zoals de zuster net zei, je denkt er wel eens aan dat het leven zinloos is. E a maneira humana bisa bota sinti bo mes que bo vida não tem sentido En dat je misschien wel zelfmoord wil plegen. e que bo que cometer suicídio. En dit is een heel serieus situatie. Het is heel belangrijk. Essa aqui é uma situação hopi sério, é Want tão dat is iets importante. wat heel veel gebeurt, zeker onder de jongeren. Então, coisa que está sucedendo, hopi, baldi e hopi não. Er is heel veel druk op social media. Tem hopi druk riba internet. Jongere mensen willen zich bewijzen. Hopi na heen en que demonstrar na mes. Ze kijken naar verkeerde voorbeelden, Nanta wak na voorbeeld na robes. waardoor ze zichzelf willen meten aan die voorbeeld. E nan que midi na mes na e voorbeeld na. Terwijl dat eigenlijk gewoon een luchtkasteel is. Cabet eta castelo de santo. Dus dan krijg je nogmaals, je wil iets zijn wat je niet bent. Porque tá cosco bonota. Wat ook weer stress veroorzaakt. Kuta meta tres stress. Je bent bang dat je een ernstige ziekte hebt. Boti medo que boti maleza grave. Of je maakt heel erg veel zorgen over geld. Of bota si opi preocupação ta quante sen. Dus daarom zie je dat heel veel mensen die in armoede leven. Pese hopi ene kuta biba den pobreza. Of misschien heel veel deurwaardersbrieven krijgen. O que está em hopi carta de deurwaarde não. Dus ook depressief zijn. Tá depressief. En waarom? E de com, Omdat we net hebben gehoord, je kan dus niks veranderen aan die situatie, maar je moet betalen. não pode cambiar nada nessa situação, pero botinho que paga. Maar we hebben een oplossing. Pero não se solução. Oké, mogelijke oorzaak voor depressie. Oorzaak não possível para depressão. Dus endorfinetekort, dat komt door stress en burn-out. Endorfina, se botin tiki DJ, essa aqui pode ribabo na burn-out. Juist. Dus endorfine is een hormoon. Het wordt ook een gelukshormoon genoemd. Endorfina é hormoon, kunanta bisa, é hormoon die trece felicidade. En het werkt dus ook als pijnstiller. E esta trata também como pijnstiller. En daarom zorgt er dus ook voor dat in bepaalde situaties, bijvoorbeeld bij een bevalling, Esta soro também de bepaalde situação. als bij een bevalling, Maneira ora seca parto. krijgt de vrouw dus een natuurlijke pijnstiller. Esta é pijnstiller natural. Het blijft nog steeds pijnlijk, Esta hopi doloroso sim. maar onze God heeft ervoor gezorgd dat ons lichaam Pero nos Dios a soro para nos culpa. een natuurlijke pijnstiller heeft. Tem pijnstiller natural. En dat is dus wanneer het systeem in balans is en goed werkt. Esse ora esse sistema tá de balance e tá trabom. Wanneer je langdurig onder stress staat, Kubota boy stress hopi largo. wordt er dus bijna geen signaal gegeven om endorfine aan te maken. Ora bonotanya sinal para endorfina. Maar dan wordt er dus cortisol aangemaakt omdat je stress hebt. E cortisol tá hora trabalhar para sobre botin stress. Cortisol is een stresshormoon. Cortisol é hormoon de stress. Die is alleen goed wanneer jij in een gevaarlijke situatie bent, dat je snel moet reageren. É solamente bom se bota de situação peligrosa que botin que reaccionar ali. Juist, dus daarom zie je dus cortisol zorgt ervoor dat er ook geen serotonine meer wordt aangemaakt. Cortisol tá soro que serotonina não tá hora trabalhar. En serotonine is eigenlijk je natuurlijke antidepressiva. En serotonina tá antidepressiva. Waarom? Waarom? Die kom. Want serotonine maakt je blij. A sua serotonina tá se feliz. Het is dat stofje dat vrijkomt wanneer je dus geliefd bent. Esse é stof que tá salia fo, ora bota tem amor. Wanneer je ook onder de zon loopt, Ora bota boy solo, wordt ook serotonine aangemaakt. também serotonina tá hora tra. En dat zorgt er dus voor dat wanneer je iets ergs meemaakt, Esse é só que ora bo encontrar com coisa hopi erg. is je level van serotonine al hoog, Bo nível de serotonina já acaba tá hopi alto. zodat je die situatie beter aan kan. Assim na bo deal com essa situação. Dus daarom zie je dus gebrek aan daglicht, geen aanmaak van serotonine. PC se tem falta de luz natural de pafo,
anterior bonota tra serotonina. Juist. En dat betekent dus dat je in een neerwaartse spiraal terechtkomt. Eure bota tra de bota kai de spiraal. Dus in plaats van door Gods wetten jezelf te kunnen genezen, Asina eure in besti cura pa e wet e lijnen die Dios natural. wat is simpel hè? Kijk, de dokter zegt, hier heb je een antidepressiva. Kiko ta mais simpel. A dokter tabi sab akta ki antidepressiva. Met heel veel bijwerkingen, Ku hopi bijwerking. werkverslavend. Dat asibu addicto. En het zorgt ook voor andere problemen, lichamelijke problemen. Y het zorgt pa otro problema na físico. Ja. En een van de belangrijkste is, het zorgt ervoor dat je brein, je hersenen, Y het zorgt pa bo mente wordt verzwakt. vira zwak. En wat heeft God gegeven om dat tegen te gaan? Serotonine van de zon dat gratis is. Y que Dios aduna no serotonina di é solo kuta gratis. Oké, Contra wat, je. wat zegt de Bijbel over depressie? Que a Bijbel tabi sa tocante de depressão. Ik heb niet veel tijd, dus ik ga er een beetje snel overheen. Maar in Psalmen Minuto em hopi tempo, dus met daarbij een tikkie. Nós daarbij den Salmo. staat, in Psalm 42, 6 en 7. Salmo 42, 6 e 7 tabisa. Waarom ben ik toch zo onrustig en neergeslagen? Die kom met sina onrustig en met depressie. Ik moet alles alleen van God verwachten. Met die espera truco só de Deus. Ik zal hem zeker weer lofprijzen. Lomi alça seu nome seguro. Mijn bevrijder en mijn God, steeds opnieuw ben ik neergeslagen. Mi libertador a trobe met depressie, de depressie. En daarom dwing ik mezelf aan u te denken Pensei met doeng mi mes pa pensar ribabo. en aan het land bij de Jordaan en de Hermongebergte. Na Rio de Jordaan e Hermon, Esero de Hermon. Dus hier zien we dus dat het zelfs in de Bijbel waren dus personages die ook depressie hadden. Nós também asa den Bijbel dat in ene nang kutaba dat depressief. Dus je hoeft je niet naar te voelen als je lijdt aan een bepaalde depressie. Pensei, não tenho sentido malo se botas sofre de soort de depressie. Want het kan ook, je kan deze noteren, Psalm 34, 19. Bopo nota essa aqui, Salmo 34, 19. De Heer is nabij de gebrokenen van hart. Senhor tá seca de estão quebrado de coração. En hij verlost de verslagenen van geest. E eta libra estão kuta abati. En daarom wil ik je vandaag zeggen, als jij je zo voelt, je bent niet alleen. Pensei me que bisabo se botas sentir bocina bonota boso. Want God is met jou. De passou ba Deus tá cubo. God wil je opvrolijken. Deus que asibo contento. God wil dat je beseft wat zijn belofte is voor jou. Deus que pabo consciência Kiko ta sub promessa pabo. Dat hij je ondanks alles heeft je levensadem gegeven. Je kon opstaan vandaag. Roseer Bila. Ondanks je Dus ondanks je levensadem apesar de boroseia de vida, ben je op. Dus God heeft je de kans gegeven om vandaag op te staan. Deus adunabo e oportunidade de lanta awe. Hier heb je een citaat uit De Weg tot Gezondheid, hoofdstuk 18. Tem citaat die gezondheid capítulo 18. Ik zal alleen een stuk van lezen. Dus wanneer het zonlicht van Gods liefde de duistere kamers van het hart verlicht. Ora es solo de Dios ta lusa e camber skur. Zullen rusteloze vermoeidheid en onvoldaanheid verdwijnen. Asina anja e si bota cansa lo disperser. Een voldoening gevende vreugde zal de geest levenskracht schenken. Zie je, dus een gozo. Dus je krijgt gewoon zoveel vreugde in je leven. Anto gozo lo alegra bo spiritu. Juist, en je gezondheid, energie zal gegeven worden aan je lichaam. E salubridade e energia lo guardo na bo curpa. This to find the cause is to find the cure. Si bohaya e causa botahaya e curação. Dus antidepressiva, dat soort dingen, paracetamol. Antidepressiva, paracetamol. Die bestrijden hetgene wat boven is. Dat uiteindelijk wat uit ons lichaam naar buiten komt. Dus de ziekte, kanker. Cura e costan jariba. Maar het probleem dat behandeld moet worden is hetgeen wat binnen gebeurt. Pero e costan como este guardo eliminata e costan di pading. En vaak komt het dus door een slecht immuunsysteem.
I sakita bini op bia di nos immuunsistema kuta malu. Dus spijsverteringsproblemen, problemen met onze darmen. Digestión nos tripanang. En dat heeft vaak te maken met hoe onze hormoon dus niet in balans is. Esse significa que nos hormonas na nota de balança. Onze broer Alex had laatst verteld tijdens de voeding A nosso irmão Alexis acontece aqui dia de que la papia de gezondheid. dat onze lichaam vitamine nodig heeft. Que nos corpo meste de vitamina. Zonder kan het bloed niks. Sem dia nos sangue não por assim nada. Slecht bloed kan geen goed bloed produceren. Sangue malo não por assim sangue bom. Dit is een belofte die God ons heeft gedaan in Exodus 15. Essa aqui tá promessa que Deus assim nos de Éxodo 2:5. Dus die kan je gewoon noteren, Exodus 15, 26. Vou notele Éxodo 5:26. En Johannes, dus 3 Johannes 1 en vers 2. Johannes 3, vers 1-2. En denk goed hè. Dit is zo mooi, van God wil dat het goed met ons gaat. Essa aqui tá bonita, pastor. Deus quer para bai bom conosco. Want hij weet dat als onze gezondheid goed is, Pastor, essa se nos corpo tá saúde, kunnen we ook een betere dienstknecht zijn voor hem. nós porta servidor mami ompe. Hier hebben we dus herstellen van een depressie. Com nos procura de depressão, Dus in principe staat hier gewoon de God's plan. é plan de Deus. Manier om vertrouwen te vergroten. Ik heb niet veel Maneira tijd. não para confiança por vir mais tanto. Dus begin om voldoende vitamine D uit te halen uit de zonlicht. Saca mais tanto vitamina D voor de solo. Dus dan heb je zonlicht werkt antibacterieel, doodt bacteriën en schimmels. Luz de solo ta mata bacteriën na schemel na. Het versterkt het immuunsysteem. Eta versterkt het immuunsysteem. Dus het verhoogt dus je witte bloedcellen. Eta isa bo bloedcellen aan blanco. En dat zijn je soldaatjes hè, voor je lichaam. Soldaten die bo vida. Dus die zorgen ervoor, als er dus een virus of iets wordt veroorzaakt in jouw lichaam, gaan jouw witte bloedcellen die gaan er naartoe om het te bestrijden. Ora boti virus of bacterie den bo corpo e witte bloedcellen blanco te bij i atacana. Juist. Dus het zonlicht zorgt dus ook weer voor een opgewekte gevoel en goed humeur. E luz de sol tá se para botar contento e bo humor tá bom. Het zorgt dus natuurlijk voor die aanmaak van de serotonine. Eta também tá para tratamento de serotonina. En daarnaast heb je dopamine, is een genotshormoon. E também dopamina, que tá hormônio de contentura. En dat krijg je als je iets goeds hebt bereikt. E esse botar aí orbo alcançar algo bom. Dus ik zou zeggen, zoek iets waar je goed in bent. E pensei me pensava busca algo botar bom dentro. Dus wat je leuk vindt. Coisa que botar gusta. Want dat geeft je ook weer dat fijne gevoel. Passo esse também tá do nabo sentimento bom. Het verlaagt cholesterol, Eta babo cholesterol. is goed voor jouw bloed. Eta bom para sangue. Dit is hypofyse, ik kan er niet helemaal op ingaan. Het zit, Essa aqui da bo hipofise, me não pobai mas. de hormonen die ik net heb benoemd, serotonine, endorfine, Ture hormonen que nós sabemos serotonina, endorfina, dopamine, die worden dus bij de hypofyse midden in je hersens, daarin. Eta wordt trabalhar dembo hipofise. Die geeft dus een signaal. Die geeft die signalen door om die hormonen aan te maken. Essa é duna é sinal não para hormona não. Dus als de hypofyse niet goed functioneert, Se bo hipofise não tá trabom, krijgt je lichaam dus niet de juiste signalen om of endorfine of serotonine aan te maken. ore bo corpo não tá é sinal não bom para endorfina com serotina. Juist. Het is heel klein, maar heel belangrijk. Pensei até mais é importante. Kijk, we hebben net al over de gelukshormonen gehad. Nossa papia de hormona não de contentura. Dus nogmaals, dus endorfine is een middel dat perfect werkt tegen stress. Endorfina tá é médio que tá mais bom contra stress. Het voorkomt bijvoorbeeld dat er cortisol wordt aangemaakt. Eta evitar que o cortisol tá word outra. Zoals ik al zei, cortisol is dus een stresshormoon. Não sabia se acaba cortisol tá hormona de stress. Dus als het te veel in je lichaam blijft hangen, werkt het niet goed. Se tem mais de mo corpo en o corpo não tá funciona bom. Serotonine hebben we het over gehad. Nossa papia de serotonina. We hebben ook oxytocine. Nós tem oxitocina. En deze is de knuffelhormoon. Essa aqui é o hormônio de braça. Dus wanneer iemand jou aanraakt of je krijgt een knuffel, E orwende Michiku e braçabo. vooral een kind als ze huilen en je gaat ze een knuffel geven, Especialmente muita hora eta hora que o do braça.
dan gaan ze zich goed voelen. Nanta sinti na mes bom. En ik zou zeggen, probeer het maar uit. Niet te kort, maar je moet een stevige knuffel geven. No mucho tiki, pero botik mo doen un braço fuerte. En dan zie je dus dat je gaat je vanzelf beter voelen. Bota sinti bom mes di mes mamion. Dopamine. Dopamina. Dus dit is een beloningssysteem, zoals ik net al zei. Essa aqui é sistema que está recompensado. Hier wilde ik over gaan praten, maar nu ben ik al te laat. Aqui não me queira essa aqui me queira papel de dia, pero tá laat. Dus kijk, we hebben in onze hersens, Nós temos no celebre, voorin hebben we de frontale kwap. nós temos quap dilante. Hier heb ik een plaatje ervan. Aqui não me tem plaatje de dia. Dus je ziet dus voorin de frontale kwap. Dilante tem quap dilante. Ik kan ook niet wijzen, ik weet niet hoe dat moet. Je ziet daar de hypofyse Botar a hipofise, en de amygdala. amigdala. En de hypothalamus zit ook precies daarboven de hypofyse. Waar het groene stip is. precies boven de hipofise. Ja. En ik ga de werking uitleggen, maar dan moet ik E eerst me hier também naartoe. mostrar com het atra. Dus zolang de amygdala geremd wordt door de frontale loop, dus de frontale kwap is hetgene wat voorin zit. E quap frontal tá dilante e hipofise. Que vai pensar? Não, hipotálamos. Nee, gewoon amygdala. Amygdala. Sorry. Ja. En dan heb je dus frontale kwap, dus daar zitten dus de belangrijke functies van de frontale loop. Zijn onder andere E frontale quap e não botar é coisa mais importante. dus daar wordt je empathie geregeld, E não empatia tá worden trabalhar. zelfreflectie, Boa reflexão de bom mês. de sociale samenwerking. Boa tratamento social. En wat zijn functie ook is, wat heel belangrijk is, E a função que tá muito importante het remt de amygdala remt het af. é a amigdala tá rem e a. Nee, dus de frontale loop, dus frontal kwap, Ja, de frontale quap. die remt de werking van amygdala af. Eta rem e het tratamento de amigdala. Ja, zoals hier dus zien heb je dus, wacht. Como we mira aqui nana, Zolang de amygdala geremd wordt door de frontale loop, is er niets aan de hand. se a maneira que e frontale lap wa quap tá rem e amigdala Dan blijven negatieve emoties op hun plek. e emocionam tá queda arriba na emocionam malo tá queda arriba na lugar. Het zit dus namelijk zo, dus in die amygdala, De amigdala heel klein, beta mais chiquito. maar daar worden al je trauma's, je slechte ervaringen, die Turbo trauma nan tur experiência na malo kubotin worden daar bewaard. nan ta guarda e nan de e amigdala. En je frontale kwap kan ze daar houden. E bo frontale bo quap frontal ta guarda nan e nan de e amigdala. Maar zodra de remming door bijvoorbeeld uitputting, Dor de cansancio, assim é se sucede wat dus ontstaat door langdurige stress, com stress de roupa largo, Dan- da guardo causar. dus dat zorgt er dus voor Esse soro dat het dus die emoties niet meer geremd worden. com emociona no guardo de remas. De amygdala heeft dan de kans om alle negatieve emoties en gevoelens constant naar boven te brengen. E ora e amigdala tem e oportunidade de tudo e emocionam malo kubotin tresinang arriba. Dus dit merk je ook in je gedrag en in je gevoel. Essa que bota mira também dembo gedrag e dembo sentimento. Dus iemand is prikkelbaarder, reageert heftiger op ervaringen of Ja. situaties. Bota prikkelbaar, bota reaccionar op heftig dembo sentimento não. Juist. En je hebt dus een stressas. Boti stressas. Dus wat ik net heb laten zien, de hersenen. Lo que como la mira den e celebre. En deze stressas die werkt als volgt. Dus hypothalamus kan een bepaalde stof, die zorgt voor een stof. E hypothalamus soro pa Zodat een stof vrij Ja. wordt gemaakt. que guardo traha. En dat geeft weer een signaal naar de hypofyse. Esse aí tá dando um sinal na atrobina e hipofise. Dan weer naar de bijnieren waar cortisol wordt aangemaakt. Na e despeta bijna e bijnieren dan caminda e cortisol tá guardo traha. En dan heb je stress. E ora botin stress. Maar als het een normale situatie, dan ben je daarna is die stresslevel weer normaal. Pero si eta de balance e stress tá vira normal. Maar als het dus niet normaal is, Pero si é nota normal, kijk wat de amygdala kan doen. Hè. Dus bota aan- lá que ora que amigdala pós.
Dus hiernaast kan de amygdala op zijn beurt de hypothalamus stimuleren. Aqui não é amigdala por afetar, né? Estimular Hypothalamus. hypothalamus. Dus dat is de intrinsieke remming. Dus normaal gesproken kan je lichaam het zelf afremmen. Essa é maneira de rem intensivo. Normal, o corpo mesmo reme af. Maar omdat de frontale loop wegvalt, Mas door que quap frontal tá caia fo ante ora e. dan doet hij zijn functie niet. En dan E kan não assim sua função. de amygdala kan dus zelf ook de hypothalamus stimuleren. Antore amygdala por afetar hypothalamus. Juist. Dus wat gebeurt er dus? Er is geen rem voor jou. Dus dan Kitas- blijf je van de kitas- ene negatieve situatie Kiko da sosode e no powardo di rem e bota bij die situação negativo na outro. Ja, dus want jouw lichaam geeft af, er is gevaar, je voelt je niet goed. Corpo tá bisa tim peliger, bo nota sentir bom. Die zegt, maak cortisol aan. E tá bisa tra cortisol. Dus dan maak je nog meer cortisol aan. E tá tra hop cortisol. En normaal gesproken zou je lichaam het moeten kunnen afremmen. E normal, bo corpo me ste reme af. Maar je hebt geen serotonine, van je Maar gaat niet bonot- naar de zon. Bo nota in serotonina, passo bo nota bijna solo. Je hebt geen endorfine, Bon die endorfina. want je beweegt niet. Want het woord komt vrij als je beweegt. Passo bo nota move. Anto bo nota move, dus e no potra endorfina. En je lichaam blijft dus cortisol aanmaken. E ora bo corpo tá queda tra cortisol. Wat is het gevolg? Hartkloppingen, Kita é consequência bo tim batimento coração. vernauwingen van je bloedvaten. Bo venen aan cera, Wat er weer voor kan zorgen dat je een hartaanval kan krijgen. kuta causa ataque de coração. Ja, ik kan helaas niet alles doornemen. Minopo bij door die tour, Maar de natuurlijke oplossing is in principe Pero God's e- plan. pero é solução natural tá Deus su plan. Dus begin met op God te vertrouwen. Começar com confiar em Deus. Je hebt geen stress. Para não ter stress. Betere relatie met God. Mais melhor relação com Deus. Minder kans op hart- en vaatziektes. Mais menos chance de ganhar ataque de coração. Je bent mentaal, fysiek en fitter. Je hebt zin in het leven. Mental e físico bota bom, bota mais fit. En daarmee wil ik dus zeggen, Eu sei me que bisa coisa aqui. het is makkelijker theoretisch om te zeggen vertrouw op God. Tá fácil para bisa teoreticamente confiar em Deus, Maar God zegt, denk aan de goede dingen. pero Deus tá bisa corda e coisa não bom. Denk aan de herinneren, hetgene wat God voor jou heeft gedaan in het verleden. Corda tour e coisa que Deus assim para do passado. Wanneer je de goede dingen overdenkt, Ora bo pensar riba tour e coisa boa que Deus assim para. dan worden ook weer die hormonen weer aangewakkerd om te gaan werken. Ora e bom hormona tá wardo boost para começar tra. Ga naar buiten, blijf niet in een dip zitten. Baia fo, no queda para de dip. En ik wil ook iedereen aanmoedigen, als je iemand kent die daar problemen mee hebt of wat dan ook, jullie kunnen contact opnemen met AWN Ministries. Se En dan você kunnen we met jou, Se você gente que tem sintomas aqui, toma contato conosco. kunnen we de tijd met je nemen om ernaar te gaan werken dat je je beter voelt. Nós trago gente para sentir isso mesmo para mim. Ik wil jullie allemaal bedanken Me que agradecer Unitur voor jullie aandacht. por a boa atenção. Amen. Amém. Ja. Isso, Ana, tá bem. Nós avancemos com oração. Wij zullen sluiten met een gebed. Tata San, Wij vragen iedereen om op te staan. Of sinta of finca o dia, sentimos cômodo para nos bij de oração. Wij gaan in gebed. Nós tabareza. Tata Santo, Tata de amor, Liefdevolle Vader, dank je Senhor que abusa nosso irmã Violenda, dank u wel dat u onze zuster Violinda heeft gebruikt para ela trazer é parte de saúde aqui. om het gedeelte van gezondheid te brengen. Para sobre esta roupa Want importante het is heel belangrijk de nos vida. in ons leven. Tata Santo, laga-nos cada por tu aqui na conta Laten ieder van ons dit in consideratie nemen e assim uso de ture 8 puntos de plan de botata. en dat wij die 8 punten van uw plan Passina por bai bom conosco de nos vida espiritual e também de nos corpo físico. kunnen werken en dat het goed mag gaan in ons lichaam, geestelijk en lichamelijk. Tata Santo, danke pelo que nos haya,
Dank u wel voor wat u ons gegeven heeft. Y nos te pedimos aquí de nombre de Jesús. Amén. En wij vragen dit in Jezus' naam. Amen. Amén. Yo quiero preguntar, ¿cuánta gente habla español hay hoy aquí? Hoeveel mensen spreken Uno. Spaans hier? Usted también. Bienvenido a nuestro pastor José también. Muy bienvenido, que Dios la Welkom aan bendiga. onze predikant. Que Dios la bendiga también. Y Dat usted God u también. mag zegenen. Sí. Y ahorita vengo a trasladar para usted. Traducir, ¿bien? Ik kom voor u vertalen. Ya. Oké? Ok. Ok, en el momento que nos quiera llamar praise team, Op dit moment roepen wij de praise-team naar voren. me te quiere nos van canta solamente 2 canticas, nos van saca una fo. Wij mirando zullen el twee, tiempo. twee liederen zingen. Uno, ok, no, We nos zullen maar één lied zingen. nos van canta el tema, ¿no? De themalied. El cantica de tema, ¿sí? Este cantica 604. Lied 604. Laten wij opstaan. Nos ora cu Cristo da vini, aunque si anda,
Ne momento aqui, Op dit moment nós temos irmão Argenis, hebben we onze broeder Argenis, que vai 13 e preek para a noite. die de preek vanavond zal brengen. Deus bendiga. Amen. Boa noite, meu irmão Antur. Goedenavond, Feliz broeders en anoche. zusters. Een fijne avond. Feliz e doce dia mars para cada presente. Een fijne woensdag voor ieder aanwezig. Me te espera que eu botava de ti doce dia den Senhor. Ik hoop dat u een fijne dag had in de Heer. E que eu porta sintane pia nan Jesus de tremendo campanha En aqui. dat u vandaag bij de voeten van Jezus kan zijn in deze geweldige campagne. Sim? Quando de nós está agradecido a Deus que nós temos presente. Wie van ons zijn dankbaar dat we hier aanwezig kunnen zijn? Amém, amém, amém. Tremendo, minha irmã. Geweldig, broeders en zusters. Ok. Ahorita é de quanto dia de campanha aqui? Vandaag is de hoeveelste dag van de campagne? É de 4 De dias de vierde dag. campanha. Como já acaba botin 4 temas. We hebben al 4 thema's achter de rug. E tudo tema aqui a draai rondom die En elke thema draaide rondom die santuário. rondom het heiligdom. Ante vezes de fixen coisa aí. We zijn iets aan het repareren. Ok, laten we nos checken voor sombra. A mi waken. A mi bisa você we sita bata dia, minha irmã. Vandaag was wel een dag. We sita bata dia. Vandaag was wel een dag. Wordt live te pega. Nu loopt het live vast. Dan hadden de nummer die Senhor nos te bij live zie. Maar in de naam van de Heer gaan we live. Zie, so ja acaba nos estava te ding 3 tema. We hebben al 3 thema's achter de rug. Ku nos bij live kune. En we zijn live gegaan. Dus awa kita conte paciência de santo na, En verdade? nu telt geduld van de heilige. Ah? Kemen nós temos een tige paciência sine que kurumar genis. We moeten een beetje geduld hebben met broeder Argenis. Então we nos bij live. En dan gaan we live. En casi nada. Ok. Bom, em todo caso, misaku ana bocheque para mim nós tá continuar assim. We gaan verder. Nós não tá laga e inimigos troba e palavra by awe. We laten de vijand het woord niet hinderen vandaag. Quando nós te amen. Hoeveel van ons zegt amen? Mientras tanto que tema que te guardo apresentar a noite, minha irmã, Terwijl het boodschap wordt gebracht me te vanavond, pediu para pôr teneme de oração, vraag ik u om voor mij te blijven bidden. para que mensagem aqui para alcançar Zodat de boodschap kan seu bereiken, propósito a zijn noite. doel kan bereiken. Sim? Único me dá uma palavra de oração, meu irmão. Ga met mij in gebed. Tata de amor, Liefdevolle Vader, eterno Deus, a noite eeuwige nós God, temos vanavond zijn we mais. nog een keer bij u. Dilante do trono, oh Deus, Voor uw troon, para exclamar na abo, om tot u te smeken. para sabedoria, Voor wijsheid, para compreensão, voor begrip, para direção voor e leiding. para poder de vosso Santo Espírito a noite. En voor de kracht van uw Heilige E Geest para vosso vanavond. Santo angelang, oh Deus, En van uw Heilige por engelen ter campamento de lugar aqui. hier omringd mag zijn. Permitiu, Deus, que ave for de mi lepnang, Staat toe dat vanaf mijn lippen nada mais nem nada menos que boa palavra te sali. niet meer en niet minder dan uw woord vanaf E mijn que lippen kan saque komen. alcançar seu poder, oh Deus. En dat dit zijn kracht mag E bereiken. te agradecido, oh Senhor, pesaki. Dit dank ik u. Queda conosco para resto de tema aqui. Blijf met ons gedurende deze Assim thema. nosso coração receptivo. Maak ons hart bereikbaar. Me te pedir em nome de Cristo Jesus. Dit vraag ik u in de naam van Jezus Christus. Amém. Amen. Ok. O tema, minha irmã, estima, Het thema is a noite, vanavond. é te bisa Het nós, zegt ons. é mensagem que não a alcançar sua maior compreensão. De boodschap die niet zijn hoofdbegrip heeft bereikt. Kiko, brother Argenis, que bisa, que saki. Wat wil broeder Argenis met dit zeggen? Of mi bisa, Of beter gezegd, Kiko, shelu que bisa, que saki. wat wil de hemel hiermee zeggen? De com mensagem of tema maneira saki. Waarom een boodschap of een thema zoals deze? Anto vai live nampa. Sim.
El tema de bisanos, Het thema zegt ons, el mensaje que no ha alcanzado su mayor comprensión. een boodschap die niet zijn hoofdbegrip heeft bereikt. Na mi quite palabra mensaje, Laat me het woord boodschap anto camino este weghalen. mensaje mi te pone obra. En waar boodschap staat, werk Es neerzetten. obra que no ha alcanzado su mayor comprensión. Het werk dat niet zijn hoofdbegrip heeft bereikt. Ok, manera plaatje mes, ta papi un tiki pasu mes. Zoals een foto voor zichzelf spreekt, Ja, we acaba ongeveer die richting het thema kita bij. dan weet u al ongeveer welke richting we gaan met deze Oké? thema. Ave noche mi rumana stima, Vanavond, broeders en zusters, nos ta bij analisar un parti di es santuario. gaan we een gedeelte van het heiligdom analyseren. Pero un parti nango nos ta bij analisar we noche ta Een gedeelte wat we gaan analyseren is het dia di expiación. de dag des verzoening. Honos papi of honos tende je dia di expiación. Wanneer we horen van de dag van verzoening, Turca beita lanta para nos. alle haren gaan overeind staan. Emotivo tapa sombra ami cubo tur alma tur ser vivo. De reden is dat elke ziel, elke Tur levende wezen, ser humano elke levende mens mester parecer de juicio. moet door deze oordeel. Sin excepción, mi hermano. Zonder enige uitzondering. Cubota quiere den Cristo of no, Als u wel of niet in Christus vos gelooft, mester parecer de juicio. u komt in het oordeel. Ok. Pero a mi hermano estima, Vandaag, geliefde broeders en zusters, a mi cubo, u en ik, también son cosas que discípulos en el tiempo de Jesús. wij zijn hetzelfde als de discipelen in de tijd van Jezus. Me te vuelvo a repetir. Ik herhaal het. A mi cubo, U en ik, we den el siglo presente que nos in vivimos. deze huidige eeuw, También son cosas que discípulos en el tiempo de Jesús. we zijn hetzelfde als discipelen in de tijd van Jezus. Cuando la Biblia comienza en Mateo capítulo 16, Ga met mij naar Matthäus hoofdstuk 16 versículo 21 te 23. en we gaan naar versen 21 tot en met 23. U mag het in uw eigen vertaling lezen. Juist. De texto aquí, In deze teksten bota mira que Jesús, ziet u dat Jezus, después que estaba teniendo una conversación con sus discípulos, nadat hij een gesprek had met zijn discipelen, que le hacen una pregunta, ¿quién vosotros quiere que yo diga de ta? hij vroeg hun, wie denkt u dat het zoon des mens is? Ya, Pedro está dando una contesta de quién es yo de ta. Petrus geeft antwoord op wie de zoon des mens Este is. dice, abote yo de Dios. Hij zegt, u bent het kind van God. Con otra palabra, Met abote andere woorden, Mesías. u bent de Messias. Abote sungu Dios manda para salvar Israel y el mundo voor de su picana. U bent het die God heeft gestuurd om Israël en de mensen van de zonde te bevrijden. Pero ahora vos sigue lesa bien tiki más abau. Als u verder gaat in het hoofdstuk, Bijbel te bisa nos mi humana de estima. Bijbel vertelt ons Que Jesus ta comienza a mostrar e bisa su discípulos Jezus begint aan zijn discipelen te laten zien en hij vertelt hun ook lo que con muy pronto, de un par de días para adelante, el tiempo va a pasar en je. wat spoedig zal gaan geschieden. Pero su discípulos cuacana con 3 años y medio Maar zijn discipelen die 3,5 jaar met hem hebben gewandeld, no a comprender que Jesus está papiando. begreep niet waar Jezus het over had. Van leer versículo 21. Laten we vers 21 lezen. Versículo 21 de San Mateo 16 te bisa nos. Vers 21 van hoofdstuk 16 zegt Volg ons, het in mijn eigen vertaling. volg het in uw eigen vertaling. Het bisa nos voor die tempo Jesus Cristo a começar a mostrar su discípulos que é mestre vai Jerusalém, escuta bom? Luister goed. E sofre hópicos na mão de anciano nan e sacerdote nan principal e escriba nan e guardo matar e guardo lantar riba é de 3 dias. Jesus está explicando Jezus legt hier uit, com luxo e detalhe in luxe en gedetailleerd, que o vai passar wat hij mee moet gaan maken dentro de pouco tempo. in een hele korte tijd. Pero Bíblia te bisa nos De Bijbel zegt ons que o discípulo aqui, dat deze discipelen, incluyendo Pedro, inclusief Petrus, não a compreender que Jesus está papiando. heeft niet begrepen wat Jezus het over had. Você sabe como? Weet u waarom? Laga nos igreja. Laten we verder lezen. Versículo 22 te bisa nos. Vers 22 vertelt E ons, Pedro ora, Pedro que repreende Jesus.
Petrus die Jezus heeft bestraft. Pedro está pisando Jesus, Dios me esté libre, cosa que no está pasa cubo. Petrus zegt, dit kan absoluut niet gebeuren. Pedro comprende que Jesus está papiando com ele. Begreep Petrus waar Jezus het over had? Não, minha irmã. Nee, broeders en zusters. E outro discípulo a compreender que Jesus está papiando com ele. Begrepen de andere discipelen waar Jezus het over had? Versículo 23 está dizendo, Vers 23 zegt ons, escute, contesta de Jesus para Pedro. luister nu naar het antwoord van Jezus naar Petrus toe. Mas ela vira e avisa Pedro, quita fora de mim delante Satanás, bota pedra de trompe cá para mim. A noite, Vanavond a mim te quer, a mim te me esteja repreensão aqui. denk ik dat ik die bestraffing nodig heb. A mim te quer, nós te me esteja repreensão aqui. Ik denk dat wij die bestraffing nodig hebben. Quita fora de mim delante Satanás, Ga weg van mij, bota Satan. estorbo para mim. Gij zijt mij een aanstoot. A seguinte palavra que Jesus está bisa, De volgende woorden die Jezus nós spreekt. temos que para que tu na je. Wij moeten hierbij stilstaan. Caminho de Jesus está bisa motivo de com Waar Jezus de reden geeft waarom Pedro e apóstolo e seguidores de Cristo não podem compreender que linguagem está papiando com ele. Petrus en de apostelen konden de taal van Jezus niet begrijpen waar hij het over had. Passou Jesus está bisa, Want nu zegt Jezus, depois que ela repreende Satanás atrás de Pedro, nadat hij de Satan achter Petrus heeft bestraft, pa sombra bonotin boquico, want je hebt niet wat? bonotin mente ribecosnang de Dios, Want je- sino ribesnang de gente. Je hebt je verstand niet op de dingen van God, maar op de zaken van de mens. Maar mira, de problema de Pedro que apóstolo andava tata, Ziet u waar het probleem van Petrus en de apostelen waren? una nang mente ta, Waar was hun verstand? una nang pensamento ta. Waar was hun verstand? Boto corre promete tema com nossa 13 já sabe mi romana estima. Weet u nog de eerste thema die worden gebracht? broers en De zusters? salmista ta bisa que caminha de Deus ta. Waar zegt de psalmist dat de weg van God is? Ablief. De In het santuário. heiligdom. Pedro estava ta in sua mente. Petrus had De een verstand. santuário. Had Petrus zijn verstand in het heiligdom? Pedro estava ta in sua mente. Petrus Ribe obra com Jesus tem que assim pé e pé mundo. Had Petrus zijn verstand op de dingen die Jezus zou gaan doen voor hem en voor de wereld? Se Pedro estava ta in sua mente, Als Petrus zijn verstand had ribe costan de Deus. op de zaken van God, Satanás não pode usar Pedro como instrumento para Co- impulsar bisecoi. kon Satan Petrus niet gebruiken als instrument om dat te zeggen. Meu irmão, estima, Mijn geliefde broers en zusters, laga nós compreender na onda nós está awe. laten we begrijpen waar we vandaag zijn. Awe nós tem que compreender na onda nós está enquanto é dia na de expiação. Wij moeten beseffen waar we zijn over de verzoensdag. Passou mesmo coisa que Pedro e apóstolo não a compreender mensagem, Zoals Petrus en de apostelen de boodschap niet hadden begrepen. não a compreender que Jesus tem bem assim para não. En had niet begrepen wat Jezus voor hun zou gaan doen. Awe ami kubota mesmo coisa, meu irmão, Vandaag estima. zijn u en ik hetzelfde. Nós não está compreendendo a obra que está tomando lugar dentro do cielo. We begrijpen het werk niet wat plaatsvindt in de hemel. Nós não está compreendendo, meu irmão. We begrijpen dat niet. Você diz que nós não está compreendendo? Weet u waarom we dat niet Nós begrijpen? não está sendo wega. Want we Que maken een gein tempo que nós ervan. está vivendo dentro In de de tijd waarin we leven. Meu irmão, estima, Mijn geliefde broeders en zusters. qual é o motivo que o amigo Cubo está passando dentro de aqui? Kijk naar de reden, wat de reden is van wat u en ik E meemaken. qual é a condição que o amigo Cubo está dentro de está pensando, nós não podemos compreender a questão de Deus. Kijk de toestand waarin wij ons bevinden, zodat wij de dingen van God niet Nós kunnen não podemos begrijpen. compreender a obra de cielo. Wij kunnen de daden, de werken van hemel niet begrijpen. Só nós está dentro condição aqui. Want we zijn in deze toestand. Romano capítulo 8, versículo 5. Romeinen hoofdstuk 8 vers 5. Ta bisa pa sombra stanco ta según e carne, ta fica na mente ribe costan di carne. Ma estanco ta según espírito, ribe costan di espírito. Onde mente di Pedro taba tata. Waar was het verstand van Petrus? Ribe costan di carne.
op de zaken van het vlees. Pensei Pedro não pode compreender lo que está de Deus. Daarom kon hij niet begrijpen wat de dingen zijn van God. Botei como mi romana estima? Bent u met mij, broers en zusters? Van les tremendo cita. Laten we een geweldige citaat gaan lezen. Dengue buki Conflicto de los Siglos. In het boek Het Grote Conflict. Ja? Página 476. In het Spaans is het pagina 426. Esta bisa nossa sine que mi En romana. het zegt ons het volgende. É condição de eu diu nang incrédulo. De toestand van de ongelovige Joden Ta ilustra e estado de estan indiferente e incrédulo nang illustreert de toestand van de ongelovigen entre cristiano professo onder de belijdende christen. Esta bisaba hoor kuta desconocer voluntariamente Bewust doen ze vrijwillig. ja kuta desconocer voluntariamente e obra de misericórdia de sumo sacerdote. Vrijwillig kiezen ze ervoor om de daad van de hoge priester niet te kennen. Ou você que ora bota desconocer e rechazar voluntariamente e obra de Jesus? Weet je wanneer je vrijwillig het werk van Jezus afwijst? Ora bota de estado carnal. Wanneer je in een vleeselijke toestand bevindt. Logicamente de estado carnal. Logisch zijnde in een vleeselijke toestand. Bo carne ta manifesta ribes espiritu. Manifesteert uw vlees boven het geest. E combine mit Christian carnal como nota compreender lo que gusta de Dios. En hoe komt het dat ik een vleeselijke christen ben dat ik de zaken van God niet begrijp? Mit Christian carnal como no po compreender costan de Dios. Ben ik een vleeselijke christen die de zaken van God niet begrijpt? Passou mit a base ta alimentar carne mais que espírito. Dan ben ik bezig het vleeselijke te voeden dan de geest. Botei com meu noite mi romana estima. Bent u met mij, broeders en zusters? E cita ta sigi bisa nos. De citaat zegt verder. Den contexto de santuário. In de context van het heiligdom. E obra que está tomando lugar na favor de raça humana. En de daad die plaatsvindt in het voordeel van het menselijke ras. Esta bisa nos quanto mais essencial. Hoe des te meer essentieel het is. Taco den época antitípico de expiação, nós está compreender a obra de nós somos sacerdote. In de tijd van de verzoensdag moeten we de daad van onze hoge priester begrijpen. Ante de bisabo e sepamos que deberes nos incumbre. Dan weten Correcto. we wat onze plicht is. Agora, me que vai na parte sumamente importante para poder citar aqui. Ik wil naar een stukje van de citaat gaan Parce wat que me que ontzettend corre para me belangrijk chegar is. na parte essencial de tema que eu noite Ik wil romano. naar het essentiële gedeelte van deze thema gaan. Esta bisabo mensagem a bordo do na for de chelo Een boodschap is vanaf de hemel gegeven na e mundo den tempo de Noé. in de wereld in de tijd van Noach. Que men nota zomaar Noé aya maleza mental que ela começa a predicar com água te cai. Het is niet zomaar dat Noach een mentale ziekte heeft gekregen en ging prediken dat het zou gaan regenen. E antediluviano nanta te Noé verdade pa louco. Zij dachten inderdaad dat Noach inderdaad gek was. Pero Noé recebeu mensagem diretamente de chelo, mi irmã. Maar Noach ontving een boodschap direct vanaf de E hemel. lo que Noé assim e no a vacilar que mensagem que ela recebeu. En wat Noach had gedaan, hij ging niet zomaar mee om met het boodschap die hij kreeg. Ante mensagem que Noé recebeu, En de boodschap die Noach kreeg, um mensagem de salvação. was een boodschap van verlossing. Que Cristo ta salva. Dat Christus redt, Que Cristo ta redimir. dat Christus bevrijdt. Ja? Que a justiça de Cristo tem que cobrir e impio. En dat de gerechtigheid van Christus moet, wat bedekken? Zondaren bedekken? De que a congregação tem que ajudar o mais que eu sou. Me te concentrar em tema, é decir,
Caminero man pega jude. Não sei? Ok, pensei, não está igreja. É cita da bisabu. En de citaat zegt, E é salvação de homem, de gente, está depender de een mensagem aí. de verlossing van de mannen is afhankelijk van de mensen is afhankelijk van. Que hora está vira salvação de minha vida? Wanneer wordt het verlossing in uw Que leven? hora está vira realidade de minha vida? Wanneer wordt het realiteit in uw Hora leven? que me aceitar a mensagem. Wanneer u het boodschap accepteert. Então aceitar significa En accepteren não betekent solamente com minha boca, niet alleen met mijn mond. sino de minha vida me tem que mira, In mijn leven moet ik mundo tem zien, que mira, de wereld moet zien, e angelan tem que mira, de engelen moet zien, ah, comita seguidor de Jesus. dat ik een volger ben van Jezus. Meu irmão estima, Mijn geliefde broeders en zusters, a mensagem aqui deze boodschap, é dia de juízo, de dag des oordeels, é dia de expiação. de verzoendag, Nós te estudie ave foi de âmbito, foi de ângulo de dia nandinoe. we gaan het bestuderen vanuit de invalshoek van Noach. Tremendo. Geweldig. Nós te estudia é dia de expiação We gaan de verzoendag bestuderen voor de ângulo vanuit de invalshoek de dia nandinoe. van de dagen van Noach. Me quepa bogara e informação aqui. Ik wil dat u deze Se informatie você grijpt. escreve, bota escrever dia nandinoe. Als u een schrift heeft, schrijf de dagen van Noach. Quando nós atende mensagem de dia nandinoe? Hoeveel van ons heeft de boodschap van de dagen van Noach Quando nós gehoord? lê esse book Gênesis? Hoeveel van ons heeft het boek Genesis Nós gelezen? saco tá tinha dilúvio, não é We verdade? weten toch, er was een zondvloed? Nós saco para motivo de maldade, Deus tá tinha acaba que mundo, não é We verdade? weten vanwege het slechte Oké, van tremendo. God moest het de wereld beëindigen. Se vai chegar de ler esse book de Mateus, Als je Matthäus een keer hebt gelezen, capítulo 24, hoofdstuk 24, que é sermão profético de Jesus, is een profetische sermon van Jezus. Jesus está Boodschap. vinculando Jezus was aan het vertellen sua venida, zijn komst mesmo coisa que dia não de Noé. zullen zijn zoals de dagen van Noach. Pero guardamos rato. Guardamos rato. Oh, wacht even. Ja, ik dacht letterlijk even wachten. Irmão, eu tenho traduzido tu copé não compreende? Passou se não, me lembra mover de não. Komt goed. Ok. Ora nós bisa, of ora texto da bisa, Wanneer de tekst zegt, mi venida lota maneira dia não de Noé, mijn komst zal zijn als de dagen van Noach. que Jesus que me andi conhecer. Wat bedoelt Jezus daarmee? Kuta bine tá viniendo verdade com poder e glória. Komt hij daadwerkelijk met heerlijkheid en glorie? Of Jesus está sendo referência Of verwijst Jezus naar na juízo que tem que tomar lugar prometo sua venida. de oordeel die moet plaatsvinden voor zijn komst? Hey? Juízo que tem que tomar lugar prometo sua venida. De oordeel die plaats moet vinden voor zijn komst. Mas o mundo cristiano está pensando, Want de christelijke wereld não, zegt, que o juízo também toma lugar paz depois que Jesus vem. oordeel zal plaatsvinden nadat Jezus is Pero teruggekomen. segundo escritura, Maar volgens de geschriften, ora boa se exégesis bíblico enquanto tema aqui, als je grondig gaat bestuderen over deze thema, mas também mira que sempre Bíblia está pensando, dat de Bijbel altijd zegt, ora que Jesus vem, wanneer Jezus está terugkomt, bem com recompensa. hij komt met beloning. Se Jesus está bem com recompensa, Als hij komt met beloning, significa que o juízo guarda tomar lugar acaba. betekent dat de oordeel al heeft plaatsgevonden. Botei comigo, irmão, estima? Bent u met mij? Ok. Lá nós vamos com o mundo do tempo de Noé, tabatata. Laten we gaan kijken hoe de wereld was in de tijd van Noach. Segundo o book de Moisés aqui, Zoals het boek van Mozes, está pensando nós, het vertelt na ons Gênesis 6:5, in Genesis hoofdstuk 6 vers é 5. ora o Senhor a mira com maldade de gente tabata grande ribateira. E cultura intenção de pensamento não de seu coração tabata continuamente maldade só. Bota bibando de tempo aqui? U woont in de tijd van Maldade só
apoderar de mente. Slechtheid had de overmacht overgenomen. Pedro estava na tempo. Petrus was op tijd. Pedro estava na tempo, minha irmã. Petrus was op tijd. Mas Jesus disse né, Want Jezus zei tot hem, maroga shelu pabo. ik heb de hemel voor u gesmeekt. A mente de Pedro estava na onda. Verstand van Peter was waar. Ribecos nan di carne. Op de vleeselijke zaken. A mente de antediluviano naki, onde estava tata. De verstand van de mensen die in de tijden van zondvloed De leefden, tempo waar de was het? antediluviano naki, dat in pagano, Er waren heidenen e dat in christian. en er waren christenen. E dat in christian carnal. En er waren vleeselijke christenen. Botei comigo? Bent u met mij? Hambo natural, Natuurlijke e man, ende natural, de natuurlijke mens e ende spiritual, en de geestelijke mens e ende carnal. en de vleeselijke mens. Tres tipos de personas, 3 typen mensen, pero solamente 8 salva. maar er werden maar 8 gered. Están espiritual. Zij die geestelijk waren. Não sei? Zijn we aanwezig? Agora, minha irmã estima, Mijn geliefde broeders en zusters, você escuta diferentes temas tocante santuário, u hoort verschillende boodschappen over het thema heiligdom. o dia de expiação, De verzoendag, que a venida de Jesus, de komst van que Jezus, sábado, de Sabbat, saúde, gezondheid. todo tipo de tema né, você escuta, não é verdade? En alle deze thema's hoort u. Pero ora nos para que tu rato na dia nan de Jesus, Maar als we stilstaan bij de dagen van mi Jezus, obisa maneta bise dia nan de judiende, de dagen van de Zoon des Mens e dia nan de Noé, en de dagen van Noach, bota vai mirando aqui nan kuta de juicio Jesus está papiando. ziet u dat Jezus het hier over het oordeel heeft. É juicio investigativo. De onderzoekende oordeel. Ja? Pastor, bota vai mira ku segundo escritura, mi irmã estima, Maar u zult dan zien, gezien de geschriften, ja? Na mi wako me poles un cita para rapidamente. ik ga kijken of ik een citaat kan lezen. Kuta bisabu ku é habitante nan die mundo antediluviano. Kika passa ku nan? Wat gebeurde met hun? Nan a apartar for di Senhor. Ja? Ante te bisabu nan a nenga diasi su voluntad. Bota bibando de tempo aqui? Woont u in die tijd? E te bisabu nan a sigi nan proprio imaginação nan profano e ideia nan perverti. Anto Bijbel te bisabu, inspiração te bisabu. En de Bijbel en de inspiratie zegt ons, Pa causa de saki, vanwege dit pa feit, causa de nan perversidade, vanwege hun perversheid, destruição a alcançar na minha irmã, estima. heeft het hun bereikt. Ayer nosso irmão Papo avisa, Gisteren heeft onze broeder Papo ela verteld. conhecida de Gálatas 6, 7 e 9, Hij heeft Galaten 6, 7 tot 9. lo que cubo sembra, Wat u zaait, e sei botar, zult u ook oogsten. cosechar. Que mendi e antediluviano na que na sembra, Wat hebben deze mensen geoogst? destruição, Vernietiging, perversidade, perversheid, vida impio, vida de libertinagem. een leven van goddeloosheid. Anto kina cosecha, En wat hebben ze geoogst? destruição. Vernietiging. Bakere que Deus estava a gosta de assunto aqui? Denkt u dat God hiervan aan het genieten was? Não, meu irmão, estimado. Nee, geliefde broeders en zusters. Deus tem sua amor e misericórdia, God in zijn liefde en goede tata tierenheid que para tu rende drenta de arca. wou dat iedereen het ark binnenging. Pero solamente 8 a receber o mensagem Maar 8 hebben het boodschap ontvangen e a aceitar o mensagem en hebben het boodschap ontvangen, geaccepteerd. e não fez a obra. En hun geloof is tot werken Na drente arca. gegaan. En ze zijn binnengegaan in de Então, ark. bisabu, hoje, de mundo aqui, ave de mundo aqui, Vandaag in deze wereld nós está seguindo mes caminho. volgen wij dezelfde pad. Tá pensando, nós não podemos compreender. Daarom kunnen wij het niet begrijpen. Ok, em Gênesis capítulo 6, In Genesis hoofdstuk 6, versículo 11 e 12, versen 11 en 12. esta volve repetir na mi cubo, En het herhaalt weer tot ons a condição que gente aqui estava de dentro. toestand waar de mensen zich Então, bevonden. bisabu, a terra estava corrompida em vista de Deus. E terra estava cheia de violência. Versículo 12.
Anto Dios atirumbista riba terra e a mira kutabata corrupto. Dikong, pa sombra tur carne a corrompi nan caminda riba terra mi romana stima. Tababo compreender den que estado e condição e mundo que tabata. Zodat u kan begrijpen in welke toestand deze wereld was. Pese Jesus avisa, Daarom zeide mi Jezus venida dat mijn komst lota mesum cos que dia nan di noe. zal hetzelfde zijn als de dagen van Noach. Pero un punto importante como te estudio cuba we noche ta. Een belangrijk punt wat ik met u wil bestuderen vanavond. E pergunta di milhão a we noche ta. De vraag van vanavond is: Que significa e dia nan di noe? wat betekent de dag van Noach? Que significa e dia nan di noe? Wat betekenen de dagen van Noach? E que significa e dia nan de judiende? Wat betekent de dag van de Zoon des Mens? Segundo escritura mi romana estima, Volgens geschriften, ora boa um estudio profundo, wanneer je het grondig bestudeert, bota bij mira que Jesus não hace referência ne vida de Noé. heeft hij geen referentie gedaan naar het leven van Noach. Es decir, voor die dia que Noé nasce, tena su morto. Vanaf de dag dat Noach is geboren tot aan zijn dood. No. Nee. Bijbel te bisa nos, De Bijbel vertelt ons bota bij mira que e dia nan di Noé, dat de dagen van tá Noach, desde que Noé começa a predicar su mensaje. vanaf het moment dat Noach begon te preken, Hey, tena hora que mensaje alcança su clímax. totdat het boodschap zijn climax had bereikt. Segundo escritura, Noé abiba Volgens de geschriften heeft Noach 950 anos. 950 jaar De geleden. verdade? Is het niet waar? E pergunta tá aqui dia nan di Noé começar a existir desde su primeiro ano até 950 anos? De vraag is, begon het hier tot aan zijn 950 jaar? No. Nee, Absolutamente com nome romano, estima. absoluut niet. Se bobai wak den e buki di Mateo, Als je gaat naar Mattheüs hoofdstuk 24, Jesus te bisaba kinanang, zegt Jezus, pa sombra e benida di e yudi hende lota mescos cu e dia nan di Noé. de komst van de Zoon des Mensen zal hetzelfde zijn als de dagen van Noach. Lo que kubotan yanda kinanan ta, Wat u hier vindt, profecia een profetie, clássico. een klassieke profetie. É profecia de Noé, De profetie van estava Noach tão profecia clássico, was een klassieke é profetie decir, pe tempo de Noé. voor de tijd van Pero Noach. Jesus avisa Maar Jezus que zeide, mesmo profecia clássico maar dezelfde klassieke tá profetie profecia apocalíptico. is ook een toekomende profetie. É decir, profecia del futuro, coisa que tem te maken com o futuro. Iets wat te maken heeft met de toekomst. Ja? Agora, Jesus avisa que o dia nan de Noé, En Jezus zegt, de dagen van Noach não tá mesmo coisa com subvenida. zullen hetzelfde zijn als zijn Ja? komst. Agora, Nu, a pergunta da surge. de vraag die rijst, Como está a sisa que dia te dia nan di e judien? hoe weten wij wanneer de dagen van de Zoon des Mens is? Para nós pensar que dia te dia nan di e judien, Als wij het antwoord daarop willen wat de dag van de nós mens temos que is, estudar Kiko. wat moeten we studeren? E dia nan di Noé. Moeten we de dag van Noach Para studeren? sombra exactamente lo que passa den dia nan di Noé. Want exact wat er is gebeurd in de dagen van Lo Noach, passa den dia nan di e judien. zal ook gebeuren op de dag Com van outra de palavra, Zoon meu des irmão, Mens. acima. Met andere Nós woorden, estamos papiando não somente com Noé dentro de arca. we praten niet alleen dat Noach een ark is Nós estamos binnengegaan, papiando solamente com Noé predicar mensagem de justiça. maar we hebben het ook niet over dat Noach een boodschap heeft gebracht over gerechtigheid. Pero nós estamos papiando também de juízo que toma lugar tanto de tempo de antediluviano não Ook in de tijd van de zondvloed heeft een oordeel plaatsgevonden. e o juízo que tem que tomar lugar promete que Jesus vem. En ook de oordeel voordat Jezus terug moet komen, zal ook plaatsvinden. Leça lo que é o seguinte texto na bisa de Mateus. Lees de volgende teksten in Matthäus. Mateus capítulo 24, versículo 38 e 39. Matthäus hoofdstuk 24, versen 38 en 39. Esta bisa nós para sombra mescos que o dia não que estava tá promete o dilúvio. Jesus está fazendo referência aqui com que não? Waar verwijst Jezus naar?
E dia nang promete diluvio. De dagen voor de zondvloed. Que me e diluvio não toma lugar ainda. Dus de zondvloed heeft nog geen Destrução do plaatsgevonden. mundo não toma lugar ainda. Vernietiging van de wereld heeft nog niet plaatsgevonden. Ainda não tá tem chance para salva. De mensen hadden nog kans om te gered te Promete worden. e diluvio da bisa. Voor de zondvloed wordt er Pero gezegd. tabi sabu, mescos que dia nang e procutava da promete e diluvio. Want het zegt zoals ze bezig waren in de dagen voor de zondvloed. Que condições não tava ta tenge? In welke toestand waren de mensen? Não tava ta come, Ze aten, não tava ta bebe, drinken, não tava ta casa, trouwen não tava ta duna para casar. en ten huwelijk Que mendi não geven. tava ta biba, não bida na nang antojo. Ze leefden hun leven uitgebreid. Hã? Você como Miami com ele tabi sami, Argenis, quanto tempo mais falta para tal e tal coisa cumprir? Mensen vragen mij hoeveel dagen nog voor er iets in vervulling zal gaan. Me pergunta tá para Kiko. Mijn vraag is voor wat? Pabo, añadir pouco mais na e tempo que bonoting de moment. Zodat je kan verlengen aan je tijd die je Pabo eigenlijk pisa niet in je handen hebt. Zodat je nee kan na me zeggen. atender com minha carreira pro me. Laat me met mijn carrière omgaan. Ah não, me tra duro para me ganhar pouco sangue, para me tra casa, para me ter bom casal, Laat para me me ter hard bom werken zodat auto. ik een huis kan bouwen, een auto kan kopen, een goede vrouw of man kan hebben. Para me bido tiki. Zodat ik mijn leven kan leiden. Então depois, hora que tempo tá cerca, En wanneer de tijd nabij is, me tá drente arca. ga ik de ark in. Wel me bisabu hopi den tempo de no pensamento. En velen in de tijd van Noach hebben Pero hetzelfde na gedacht. nan ku sorpresa. Maar ze kregen een verrassing. Waki que cita ta bisabu mi ruma. Kijk wat het citaat É zegt. ta bisabu nan taba ta come e bebe e nan taba ta casa e duna pa casa. Ze eten, drinken, trouwen en ten huwelijk Te geven. dia Tot ku op de no dag abai de arca. waarop Noach de ark binnenging. É ta sigi bisabu na 39 e nan En kiko. zegt verder in vers Nan 39. no a comprender. Ze merkten het niet op. Ora que porta de arca será mi rumana estima. Dat de poort van de ark dichtging. E impio nan. Nan taba ta saku nan ta perdi? Wisten zij dat ze verloren waren? No. Nee. Pachelo nan taba ta perdi? Waren ze voor de hemel verloren? Nan casa wordu decidi e nan. Hun zaak werd op dat moment beslist. Segundo Bijbel, Volgens de Bijbel Dios hace porta. heeft God de poort dicht gedaan. Ja, para meio de angel. Door middel van een engel. Ni mais que com não está atendendo na ita grita e fo. Ook al hoorden nog de mensen daar buiten Para schreeuwen. misericórdia de nan no pora abrir porta. Door genade kon Noach de poort niet openen. Porta que Dios hacerá. Een poort die God heeft dichtgedaan. No pora abrir mais. Noach kon het niet meer openen. Botei como meu irmão estima? Bent u met mij, broeders en E zusters? impio na info. De mensen daar buiten Ainda tá purba de seguir den na vida impio. proberen nog steeds een zondig leven te leiden. Não compreender. Ze hebben het niet begrepen. Incluso não tá blasfemar no idem. Ze bespotten Noach. Assim church de no idem. Ze bespotten hem. Porta será. De poort ging dicht. Bota querer de arca. Nunca há cai. Geloof je in een ark? Het heeft nooit geregend. Pero Bijbel te bisau, meu irmão, estima. De Bijbel zegt ons. Quando na que não compreender tem na tal momento. De mensen hebben tot op een bepaald moment niet begrepen. Pero momento que na bem compreender. Maar op het moment dat ze het hebben begrepen. Na compreender no momento que não tá perdi. Ze begrepen op het moment dat ze verloren waren. Pero promete que momento chega. Maar voordat het moment kwam, Também não estava tá perdi. waren ze al verloren. Pero não tá perdi com misericórdia ainda. Maar ze waren verloren Pero nog met genade. aqui não estava tá perdi sem Maar nu misericórdia. waren ze verloren zonder Passou a genade. porta de graça serenão. Want de genadedeur was dichtgegaan. Botei como meu irmão estima. Bent u met mij, broeders en zusters? Agora, En u? Jesus te bisabo. Jezus zegt, Que sua venida lotar mesmo coisa que dia não de novembro, verdade? zijn komst zal zijn als de dag van Noach. Na inglês botin dos until. In het Engels heb je twee. Tot dat, na eigenlijk na Holandees is dat tot op. Tot op. In het Nederlands is het tot op. Então, o seguinte tá En de tot dat. volgende is totdat. E promete dia, De eerste tot op de dag da hora que não é drente arca. is toen Noach de ark binnenging. Se te promete dia, se te promete until. Dat is de eerste tot Ja? op de dag. Pero de dos tot dat, of te hora, De tweede totdat da hora que diluvio bin. is toen de zonvloed kwam.
Ora que diluvia bem, Toen de zonvloed kwam, ainda na que anya saco a war não está perdido. toen kwamen de mensen te weten dat ze verloren waren. Irmã, estima, Mijn geliefde broers en zusters, ora vos studia e venida de Jesus. als je bestudeert de komst van Jezus, Ora vos studia o juízo que está tomando lugar. als je studeert het oordeel wat nu plaatsvindt, Promete que Jesus bem, voordat Jezus komt, da mes coisa manela bise eta. is hetzelfde zoals hij zei dat het zal zijn. Es decir, lo que ela bise de Mateo 24 Wat hij heeft gezegd in Matthäus 24 está cumpliendo. is aan het vervullen. Pero ainda, Maar nu nog steeds, pende nan de tempo aqui, voor de mensen in deze que está tijd, vivendo actualmente de dia nan de expiação, die leven in de huidige verzoensdag, é porta de graça está abrindo. de genadedeur is nog E open. também mostrar ponto, meu irmão, estima, Ik ga u een punt laten zien, sumamente importante, wat heel belangrijk is, den cita aqui. in deze citaat. Para sombra, Want ora vos studia é mensagem de três ângulos. als je de boodschap van de drie engelen bestudeert, Tempo acaba assim. Ok. Ora vos studia mensagem de três ângulos. als je de boodschap van de drie engelen bestudeert, Bota mira que depois que a mensagem alcançar seu clímax, nadat de boodschap zijn climax heeft de bereikt, Revelação 4, 6 e 2, in openbaring 14, 6 tot en met 12, na versículo 4, in vers 14, bota mira que Jesus está bem com poder e glória. ziet u dat Jezus komt met heerlijkheid De en verdad? glorie. Agora, Nu, como nós está se compreender, hoe kunnen we nu para begrijpen? me do mais nabo é parte que prometo me terminar. Ik moet u dat gedeelte geven voordat ik Como beëindig. nós se compreender é dia nan dia judiende. Hoe kunnen we de dagen van de Zoon des Mens begrijpen? Me pergunta tá, Mijn vraag is, que momento é mensagem de Noé a começar a predicar? op welk moment werd de boodschap van Noach begonnen gepredikt te worden? E que tempo é mensagem de Noé a terminar? En op welk moment is de boodschap van Noach geëindigd? Segundo a escritura, Noé predica 120 anos. Volgens de schriften heeft Noach 120 jaar E no momento gepredikt. que Noé sua mensagem terminar, En op het moment dat zijn boodschap is geëindigd, tá no momento que Noé drente arca, is het moment dat Noach de ark binnenging. é porta serra. Toen ging de poort De dicht. verdade? Is het niet waar? É pergunta tá aí. De vraag is, Como está se essa é verdade presente pe tempo de judiende? hoe kunnen we de huidige waarheid weten van de Zoon des Mens? E como está se essa que momento dado é mensagem pe tempo aqui? Hoe kunnen we weten op een gegeven moment de boodschap voor deze tijd, É verdade presente pe tempo aqui? de huidige waarheid voor deze tijd, Que momento ela começa a predicar? op welk moment begon het gepredikt te E naquele worden? momento está terminar. En op welk moment zal het geëindigd Mas no worden? momento que a mensagem dengue dia nan de judiende terminar, Wanneer de boodschap van de Zoon des Mens zal o beëindigen, pueblo de Deus aguardo sellar. zal het volk van God E verzegeld zijn. caso de tu rende aguardo decidir para vida of para morte, De meu zaak van irmão, de mens is dan besloten of leven of dood. Tanificar, Dat que tem que betekent compreender dat u moet begrijpen que dia te dia nan de judiende. welke zijn de dagen van de Zoon des Mensen. Ok. Me tenho lá um último cita, para sombra tempo acaba aqui não. Ik moet u een laatste citaat geven, want de tijd is É op. mensagem de tempo atual aqui. De boodschap voor de huidige tijd É mensagem que está promete que judiende bem de dia nan de judiende. de boodschap van de Zoon des Mens, voordat de Zoon des Mens zal komen, A começar den a década de 1840 para 1844. begon in het tijdperk van 1843 en 1844. Irmão, tá den tempo que bota bibanda aqui. En in deze tijd leven wij, broers en zusters. É pergunta tá. De vraag is, Se é mensagem de três ângulos, als de boodschap van de drie engelen, que é verdade presente, als dat de huidige waarheid que is, é mesmo mensagem de justiça e graça, en dat dezelfde boodschap is van genade en que não é gerechtigheid, a predicar die, dentro do tempo. die Noach heeft gepredikt in zijn tijd, Se ela começar na 1840 als het begonnen is in para 1840 1844, tot 1844, que momento a mensagem que está terminar? wanneer zal deze boodschap dan eindigen? Você acorda que hora que porta arca será, Wist u nog toen de poort van de ark dichtging, quanto dia passa para mim que água cai? hoeveel dagen zijn voorbij gegaan voordat het begon te regenen? 7 dias. 7 dagen.
Você aqui tá impressionante ora bota estudia profecia, meu irmão, estima. Weet u wat ik heel indrukwekkend vind als je profetie bestudeert? Ongeveer Jesus capítulo de Gênesis, Ongeveer 11 hoofdstukken van Genesis, of de capítulo 1, te ku capítulo Jesus, of hoofdstuk 1 tot en met hoofdstuk 11. bota je dan com exactitud dingen boek de Revelation. Je vindt ze met echt precisie in Het is de hier, hoofdstukken. het diluvio bota bien je den boek de Revelation back. De zonvloed vind je weer terug in de openbaring. Si tabata tin quanto dia, ora que arca será, ora que porta de arca Hoeveel será, para que dagen diluvio gingen er começar? voorheen voordat de poort van de ark dichtging? 7 dias. 7 dagen. Quanto plaga botin de boek de Revelation? Hoeveel plagen heb je in het boek van de openbaring? 7 plaga. 7 plagen. Bota aí comigo? Bent u met mij? Que hora é diluvio a começar? Wanneer begon de zonvloed? Depois de Na 7 dias. 7 dagen. Que hora é plaga não tá começar? Wanneer begon de plaag? Wanneer gaan de Então, plagen no beginnen? momento que plaga não começar, Op het moment dat de plagen beginnen, dan fica com o Betekent het? dia não dia judi rende dat de dag van de zoon des a mens terminar em não. is daar geëindigd. Porta de graça será em não. De genadedeur is daar dicht gegaan. Irmã, estimado, você compreendeu a noite? Mijn geliefde broers, dus begrijpt u vanavond Denk que tempo você bibando? in welke tijd u leeft? Você compreender que você bibando den e dia não, dia benida, dia judi rende? Begrijpt u dat u in de tijd leeft bij de komst van de zoon des Então, logo mens? que meeting para que tu na jete saki. Ik moet hierbij stilstaan. A mi cubo, U en ik, nossa que hora Jesus está sali for de santuário. we weten niet wanneer Jezus uit het heiligdom gaat. Mas coisa que antediluviano não a compreender. Zoals de mensen in de tijd van de zonvloed Te het ook niet hora begrepen. que diluvio a começar. Totdat de zonvloed begon. Aqui também você tem que compreender que Hier moet u ook begrijpen dat. nós Wij weten niet. tem um momento que 7 plagas não começa a devorar o mundo aqui. Totdat de 7 plagen op deze aarde beginnen. Pero o ponto principal tá, meu irmão, estima, Het principale punt is que Deus que salva nós de arca. dat God ons wil redden in de Que ark. Deus por salva nós se nós está dentro de arca. God kan ons redden als we in de ark zijn. Se nós está fora de arca, Als we buiten de ark não zijn, tem proteção de Deus. is er geen bescherming van God. Mas a mensagem de Deus está Maar de boodschap van God is, dentro de arca para botar safe. ga de ark binnen zodat u veilig bent. Fora de arca, Van buiten de me está ark manifestando espírito de incredulidade. manifesteert een geest van E ongeloofheid. espírito de rebelião. Een geest van rebellie. Meu irmão, estimado, noite, Mijn geliefde broers en zusters, de corto tempo que nós por estudar tema aqui, in deze korte tijd dat we deze thema konden bestuderen, nós temos que compreender, meu irmão, estimado, moeten we begrijpen, geliefde broers en zusters, que Deus tem seu amor, dat God in zijn liefde, tem sua graça in zijn genade e sua misericórdia en zijn goede tierenheid que salva a mi cubo. u en ik wil redden. E a mi cubo tem oportunidade mais. En vandaag hebben u en ik nog een kans. Mesmo uma oportunidade que antediluviano não estava tendo. Ook de kans die de mensen in de tijd van de zonvloed Pero hadden. a oportunidade que nós temos solamente, meu irmão, Deze kans hebben we alleen maar mientras tanto que tinha advogado de cielo. als er een advocaat is in de hemel. Mientras tanto que me picana na drenta de santuário. Terwijl mijn zonen de heiligdom binnengaan, Que me tinha oportunidade para worden limpiar e eliminar. dat ik de kans heb dat het geëlimineerd wordt en gereinigd. E a chamada estava noite, De roeping vandaag is, lobo que drente arca, wilt u de ark binnengaan? lobo que forma parte de arca, Wilt u deelnemen aan de ark? lobo que está entre stan que está worden salvar den e arca. Wilt u tussen de mensen zijn die gered worden in de ark? Meu irmão, estima, é o único coisa que botin quase Het enige wat u moet doen, e que o cielo está demandar of desejata dat de hemel u plicht om te doen of wenst dat u het doet, para abo por dar stap na drente arca. dat u de stap neemt en in de ark binnengaat. E agora que é arca de Deus, En de ark van God da sua igreja. is zijn gemeente. E nós estamos piando de uma igreja En we hebben het over een gemeente, een kerk, que está obedecer a Deus sua palavra. die het woord van God gehoorzaamt. Uma igreja Een kerk que está viva por meio de fé. die leeft door middel van geloof. De fé que está obra. Een geloof die gepaard gaat met werken.
Miruan si ba comprende mensaje que bom noche. Als u de boodschap vanavond hebt begrepen, E se ba comprende que bono por hasi wega mas kubo salvação. als u begrijpt dat u niet meer met uw redding kan spelen, So sina kuba comprende que 8 ende só 30. als u hebt begrepen dat alleen maar 8 mensen de ark zijn binnengegaan, Se bo passa ku ami kubo tambe. dat kan ook gebeuren met u en ik. Pero mensaje ta Maar de boodschap is, 30 e wordo salva awe. ga binnen en word vandaag gered. Se você desejar uma palavra de oração à noite, Als u wenst een woord van gebed e kuba vanavond, comprende que bono po hasi wega mas kubo salvação. en hebt begrepen dat u niet meer met uw verlossing kan spelen, E kubo picana dingo durante santuário en dat u zonder de heiligdom binnen moet gaan, para wordo purificar. zodat ze worden gereinigd, Lanta para mi tabes uma oração especial Pablo. sta op en dan ga ik speciaal voor u bidden. E aanstaande zaterdag En aanstaande zaterdag nós também tem bautismo. is er een doopdienst. Se você rededicar a vida back den man di Senhor. Als u weer uw leven wilt geven aan de Heer, Se você acai e boa vai biba para o tempo apartar for di Senhor. als u afvallig bent en u heeft de enige tijd geleefd zonder E de Heer, Espírito Santo a tocabo. en de Heilige Geest heeft u geraakt, E angelan de Deus que arrancabo sacabo for di egara de inimigo. en de engelen willen u uit de greep van de vijand trekken, E bota desejar de derrabo vida bieu cu Senhor. en u wenst in uw oude leven te begraven met de Heer, E lanta den renovação novo com Cristo. en een nieuwe renovatie wilt opstaan met Christus, Você tem uma oportunidade para poder ter água na bautismal. hebt u de kans om de doopwater in te gaan. E bonota sia para ende. U doet het niet voor de mens, Bota sia para Cristo. u doet het voor Christus. Amém? Amen. Laten nos banden uma palavra de oração. Laten we gaan bidden. Eterno e soberano Deus, Eeuwige grote God, ave noite, Tata Celestial. vanavond, Hemelse Boa Vader, palavra a wordo abrir. uw woord is geopend. Boa papi na cada de nosso coração. U heeft tot elk van ons hart gesproken. Boa mostra nos, oh Deus, den que tempo nós está vivendo. U heeft ons laten zien in welke tijd we leven. E boa mostra nos o paralelismo que tem entre dia nandi noé com bobinida. U heeft het parallel laten zien van de dag van Noach en de dag van uw komst. Oh Senhor Deus, O Heer. permitir que ave nos dá stap nan de fé e drenta bo arca. En dat we de stap van geloof kunnen gaan en de ark kunnen binnengaan. Permitir, oh Deus, que agora aqui nós podemos decisão de seguir den turbo passo nan. Staat toe dat we de beslissing kunnen nemen om u te volgen in al uw stappen. E para nós stop de bebida nan carnal e bida nan apartar for dibo, Senhor. Dat we kunnen ophouden om een vleeselijke leven te leiden. Pas- Een leven apart van u. Passina nós po compreender lo que está de Deus. Zodat we kunnen begrijpen wat van God is. Eterno Deus, Eeuwige God. laga nos mente ave para dilante, Laat dat ons verstand vanaf vandaag ta en conectar com o santuário. verbonden is met het heiligdom. E para nós como vos fiel seguidor nan, En wij, uw trouwe dienaar, por seguir den cada footstep de Jesus den o santuário. dat we in de voetstappen van Jezus kunnen lopen in het heiligdom. Permitir, oh Deus, que nos fé, Er staat toe dat ons geloof, que Vader, wordo seja ave. verzegeld kan zijn. Permitir que nos nombre não por permanecer dentro do book de vida. Er staat toe dat ons namen in het levensboek is. Para ora bo manifestar com poder e glória, Wanneer u manifesteert in heerlijkheid en nos glorie, porta contar entre stanco ta pertencer den bo reino. kunnen we behoren bij de zij die in het koninkrijk horen. Bendicionar cada oh Deus, Zegen ieder qua toma decisão ave para seguir. die de beslissing hebben genomen om u te volgen. Tata permitir, oh Deus, Vader, que staat não po toe compreender den que tempo não tá vivendo. dat ze kunnen begrijpen in welke tijd ze leven. E passina, oh Deus, que abodor de bo Santo Espírito, En door middel van uw Heilige Geest, poduna nan grandeza de ânimo, dat u een grote animo kan geven. para seguir com o inteiro caminho aqui. Dat ze deze gehele weg met u kunnen gaan. Para sua bendição tá, Want de zegen is, que cada que perseverar até na fim, want elk die volhardt tot het einde, e sei não lo tá salvar. die zullen gered zijn. Dank je, Tata Celestial, Dank para u a wel, Hemelse palavra. Vader. Queda conosco para resto de noite aqui. Blijf met ons gedurende deze avond. Tá nosso rogamento e pedimento, Dat is onze smeekbeden en sem vragen, merecer nada, zonder dat wij iets verdienen. em nome de Cristo Jesus. In de naam van Jezus Christus. Amém. Amen. Deus bendicionar cada de Romanan. God zegen elk van uw broers en E nós zusters. também escutar nos último cantica tema, tá? Sim, nos cantica tema, We gaan naar onze themalied luisteren prometo que nós vai casa. voordat we naar huis gaan. Nos bancanta, Romana, Cantica was- 406, We zullen, lied, 604. we zullen lied 604 zingen.
Nos losa e ora con Cristo tabini, aunque sia la tabisa e ta cerca, lo que te cumplir su promesa precioso. Ora sí nos ha etabi sea clara y vigila etabi aleluya aleluya etabi aleluya con gloria disfrutada. Ora sí nos ha di luz pa estar, puta busca salvación y revelación del Señor su palabra. Cada profecía te muestra de juicio. Ora sí nos ha etabi sea clara y vigila etabi aleluya aleluya etabi aleluya con gloria disfrutada. Ora sí nos lo akire sakulang pinansende tra espera te